Hallo, ik wil nog even met jullie verder gaan over het microtrekken. Ik denk dat het wel heel belangrijk is en ook best wel een beetje lastig om dit goed aan te leren. Dus ik wil daar in dit filmpje met jullie nog een keer met oefeningen doorheen gaan. Om te kijken hoe je dat dan onder andere kan ontwikkelen en hoe je daar dan vervolgens mee verder kan. Er zullen ook nog wat audiobestanden komen bij dit hoofdstuk. Dus die kun je ook nog doen. Dan kun je daarin ook weer wat verder experimenteren. Mag je voor jezelf zoeken wat je de fijnste manieren daarin vindt. Wat ik in ieder geval wel hoop, waar ik je voor wil uitnodigen misschien meer, is dat je wel de oefeningen ook meedoet. We zijn wel eens geneigd om bepaalde oefeningen vooral te bedenken hoe dat we ze zouden gaan ervaren. En daar blijken we eigenlijk niet zo heel goed in te zijn, of soms ook wel, en soms ook niet. Maar het is eigenlijk goed om wel die ervaring ook aan te gaan en echt even bewust heel nieuwsgierig te zijn en op safari te gaan in jezelf en te kijken wat je daarin kan ontdekken. Dus ik wil je vooral daarvoor uitnodigen. Kan je natuurlijk niet verplichten, maar ik hoop wel dat je dat wil doen. Ik ga beginnen met een oefening waarbij ik zo dadelijk uit het beeld ga. En langzaam het beeld in zal komen en op bepaalde manieren ga staan voor de camera. Waarbij ik steeds iets verander op verschillende plekken. Je mag vooral opmerken in je lijf wat gebeurt er. Wat voel je? Wat merk je? Vind je het prettig? Vind je het niet prettig? Vind je het raar? Voel je iets van blijdschap of verdriet misschien of afwijzing of dat je denkt nou prima of raar mens. En dat zijn allemaal dingen die je kunt voelen of kunt bedenken in thema's in je hoofd. En soms worden je gedachten wat thematisch, zeg maar, qua toon bedoel ik dan bijvoorbeeld wat oordelend of wat kritisch of juist weer wat verzacht. En ook dat is interessant om op te merken. Ook eerder ook al aangaf, het gaat niet zozeer om de inhoud van de gedachten, maar meer om de vorm of de toon waarin ze komen. En wat ik je ook wil vragen is om in je lijf te voelen. Waar merk je dat dan op? Stel nou dat je denkt, ik vind dit eigenlijk wel leuk of ik vind dit wel grappig wat er nu gebeurt. Waar voel je dat dan in je lijf? Want soms kunnen we dat bedenken, maar meestal is dat een reactie op iets wat je voelt in je lijf. En dat zijn ook veel verschillende manieren hoe je dingen kan voelen. Blijdschap bijvoorbeeld kun je op heel veel verschillende manieren voelen, net als trots. Dat zit ook afhankelijk van de context op verschillende momenten. En dat maakt het ook zo leuk, want daardoor kun je er ook mee blijven experimenteren, blijven onderzoeken en op safaris blijven gaan door het hele leven. Omdat daar heel veel in te ontdekken is. Je lijf is eigenlijk bijna nooit uitverteld, om het zo maar even te zeggen. Dus dat wil ik graag met jullie nu aangaan in deze oefening. Ik ga zo dadelijk het scherm uit. Ik ga ondertussen wel blijven praten, soms ook niet. Merk op wat je voelt bij jezelf op het moment dat ik wel praat. Misschien ook in de stiltes. In de verschillende houdingen waarmee ik weer terug in beeld zal komen. Probeer vooral voor jezelf te kijken wat er gebeurt. Zonder dat je daar een oordeel over hoeft te hebben, overigens. Het gaat alleen maar over het herkennen en het ervaren bij jezelf. Nu ben ik buiten het beeld en mag je vooral eens voor jezelf voelen. Hoe is dat dan? Dat ik wel begin te praten. Je niet ziet waar ik nu sta. Dan merk je in je lijf, of merk je misschien iets aan je focus. Dat je ogen wat anders kijken. Misschien naar de muur die achter mij is. Of misschien ga je wel wegkijken van je scherm omdat ik er toch niet sta. Het is allemaal goed, het is niet goed of fout en misschien blijf je gewoon kijken. Dingen die ik benoem hoeven niet altijd te gebeuren. Maar merk het gewoon op. Merk of er iets in je lijf verandert of dat er iets in je focus van je ogen verandert. Of misschien iets bij hoe je luistert naar mijn stem. En als ik dan langzaam dadelijk weer in beeld kom, mag je opmerken wat er dan gebeurt. Soms is het maar iets heel kleins wat je merkt. Soms is het iets groots. Misschien raak je wel een beetje gefrustreerd omdat je het gevoel hebt dat je niks opmerkt.
Ook dat mag er zijn. En dat is ook wat er dan gebeurt. Wat merkte je daarin? Ineens een plotselinge andere beweging maken. Schrok je? Moest je lachen misschien? Vind je het leuk of juist gek of stom? En waar merk je dat dan op in je lijf? Dat je daarop reageert. Wat merk je nu? Met de rug naar je toe staan. Misschien heb je de neiging om als het ware een beetje om me heen te kijken. Ook al kan dat natuurlijk niet in het beeld. Misschien denk je wel, nou, jij geen contact, ik ook niet, kijk je weg. Of blijf je heel geïnteresseerd wachten tot ik omdraai. Of merk je misschien iets anders op. Misschien kon je net een beetje het gemopper van mijn hond horen op de achtergrond. Misschien voelde je daar ook wel iets bij. Verandert er iets? Nu ik weer naar je kijk. Wat gebeurt er als ik eigenlijk achter je kijk? Alsof ik als het ware door je heen kijk. Wat gebeurt er als ik dichterbij kom? Merk je iets op, misschien in je romp, bij je rug, in je benen of je armen, op je handen of je voeten. Of misschien iets in de soort van je gedachtes. Wat als ik nog dichterbij kom? Mijn ogen groot maak. En als ik nu plots naar achter ga. Of je plots naar voren komt. En is dat misschien anders? Als dat ik langzaam terug uitga. En wat voor jou is dan een fijne afstand? Wanneer denk je, hé Lia, daar sta je eigenlijk goed. Hoeft voor mij niet verder naar achter of naar voren. En waar merk je dat dan aan in je lijf? Wat in jouw lijf vertelt jou dat? Het kan soms iets heel kleins zijn, soms iets groots. Verandert er iets of merk je iets op als ik een andere gezichtsuitdrukking doe? Waar voel je dat dan in je lijf?
deze gezichtsuitdrukking doe. Als ik deze doe. Wat merk je? Wat is je neiging? Waar merk je dat in je lijf? Misschien merk je niks op en dat is ook helemaal goed. Observeer. Probeer daar geen oordeel over te hebben. Hoe is het als ik dat doe? Verandert er daar niets of merk je iets op in jezelf? En als je iets opmerkt, kun je daar dan nieuwsgierig naar zijn en daar even bij blijven. En daarmee gaan we ook deze oefening afronden. Dankjewel. Dan mag je het even van je afschudden als dat nodig is. Of even wat rekken en wat strekken voor jezelf. Soms is het fijn om even die oefening af te kunnen sluiten voor jezelf. En misschien merk je dan ook daarin wel verschil met je lijf tijdens de oefening of daarna. Misschien was je wel wat gespannen tijdens de oefening, omdat je benieuwd was of je wel of niet iets zou voelen. Misschien was je wel heel ontspannen. Of misschien heb je nu heel veel oordelen over wat je wel of niet gevoeld hebt. Of dat je maar op één plek iets gevoeld hebt. Wat ik dan al super tof vind. Als dat ontstaat. Maar meestal zijn mensen daar dan heel kritisch op. Oh, ik heb maar van één ding iets gevoeld. Ik voelde over het gros niks. Dan denk ik, ja tof. Je hebt in ieder geval één ding gevoeld. Daar begint het. Want dat is waar je het wel in mag zoeken. Zeg maar. Al kun je maar 1 minuut op een dag even heel bewust in je lijf voelen wat er is. Dan heb je die minuut al gehad. En heb je die al gewonnen. Ik hoop ook dat vooral dat je er zo naar kan gaan kijken. Goed, dan wil ik je vragen nu om in een volgende oefening mee te gaan. En in die oefening gaan we naar jouw favoriete plek, jouw veilige plek. En misschien heb je die oefening wel al eens gedaan. En wil ik je toch uitnodigen om het nog een keer te doen. Om ook eens te kijken. Meestal als we die oefening geleerd krijgen of doen ergens, is dat vaak vanuit een beetje cognitiever karakter. Een cognitievere oorsprong. Dat we een veilige plek oefening gaan doen. En misschien is dat wel hetzelfde of misschien is het anders als zoals ik het doe. Dus ga vooral eventjes met mij mee daarin als je wilt. En probeer ook te kijken. Misschien kom je op een veilige plek uit die je al lang kende. Misschien komt er wel een nieuwe. Of ontstaat er een andere. Of zijn er net wat details anders. Dat is allemaal goed. En misschien heb je deze oefening nog nooit gedaan. En dan is die helemaal nieuw voor je. Dat is ook goed. En ook dan is het misschien wel eens interessant om hem bijvoorbeeld over een week of over een maand nog een keer te doen. Om eens te kijken waar je dan uitkomt. Of je op dezelfde plek uitkomt of niet. Ja. Soms kan het helpen om even je ogen dicht te doen. Ga in ieder geval eventjes lekker rustig zitten of liggen. Of misschien ergens tegenaan staan als je staat. Dat kan ook wel fijn zijn. Maar zoek eventjes steun van de plek waar je bent. Als je zit mag je even helemaal in de stoel laten hangen. Even overgeven aan de zwaartekracht. En als je ergens tegenaan staat mag je even lekker tegen die muur hangen. En voelen hoe die muur tegen je rug aan drukt. Of tegen je zijkant als je dat fijner vindt. Dat mag ook. Of als je ergens ligt, voel dan hoe jouw lijf, de onderkant van je lijf, of de plek waar jouw lijf, het matras of de vloer aanraakt waar je ook ligt op dit moment. Probeer daar even bewust bij stil te staan. En probeer ondertussen een paar keer door je neusje in en uit te ademen, gewoon rustig. Even rustig een paar ademhalingen bewust te maken. Als je dat gedaan hebt, dan mag je in gedachten, je mag je ogen dicht doen of je mag naar beneden kijken, net wat jij fijn vindt.
Dan mag je naar een plek toe die voor jou helemaal goed is en helemaal fijn voelt. Jouw veilige plek. En soms is dat een plek uit je herinnering waar je ooit geweest bent en waar je heel fijn hebt gevoeld. Maar soms is het een hele nieuwe, zelfbedachte plek. Het is allemaal goed. Kijk maar waar jouw gedachten jou brengen op dit moment. Als je daar bent in die plek, kijk dan hoe je daar wilt gaan zitten. Wil je zitten, wil je staan, wil je liggen? Neem die houding aan. En als je daar bent, neem de tijd om dan alles in je op te nemen. Wat zie je op dit moment om je heen? En zie je iets bovenin of onderin, op de grond of in het water. Dat waar jouw veilige plek is natuurlijk, maar soms kunnen die anders zijn. Zie je iets bovenin je beeld of onderin je beeld? En kun je misschien ook een geur opmerken die er hangt op jouw veilige plek. De plek waar je nu bent. Snuif de geur op die er hangt. Misschien is er ook een bepaald gevoel of een bepaalde sensatie die nu opkomt terwijl je daar bent. Waar voel je in je lijf dat die sensatie of dat gevoel ontstaat? En mag het daar een beetje groter worden? Het kan zijn dat het meer in je romp gebeurt of in je buik of in je borstkas. Of zoals bij mij meer in mijn handen. En sommige meer in de voeten. Het kan op heel veel verschillende plekken ontstaan. Laat de sensatie ontstaan zoals die bij jou ontstaat. En probeer dat in je op te nemen. En dat gevoel een beetje groter te maken, een beetje uit te breiden. Misschien hoort er ook een bepaalde beweging bij de plek waar je nu bent. Wat is een beweging die voor jou hoort bij die plek? En dan kun je die beweging ook maken als je wil. Misschien kan je proberen de beweging wat te vertragen of te versnellen om te kijken hoe die precies goed voelt voor jou. Misschien kun je wat groter of wat kleiner maken. Merk op in je lijf wat er gebeurt terwijl jij hier bent. Op deze veilige plek. En deze beweging doet. Waar voel je in je lijf dat dit jouw veilige plek is? Wat merk je op? Haal nog een keer dus het gevoel, de sensatie die je erbij ervaart en de beweging die erbij hoort. Ruik nog een keer de geur. Misschien proef je ook wel iets van smaak in je mond. Of hoor je een bepaald geluid wat hierbij hoort. Neem dat in je op. Als er nu één woord aan dit gevoel zou vastkoppelen, welk woord is dat dan voor jou? Welk woord hoort er bij het gevoel wat je nu hebt, bij deze veilige plek? Welk gevoel geeft jou dit? Welke emotie? En dan mag je dat op een bepaalde manier verankeren voor jezelf. Bijvoorbeeld door je duim en je wijsvinger op elkaar te duwen. Of even op je broek te duwen. Of
een andere beweging, misschien je handen even in elkaar of tegen elkaar aan te duwen. En kies een beweging, een kleine beweging uit waarmee je het even dit gevoel, deze beweging, dit woord, deze sensatie vast kan zetten. Zodat je op een ander moment, als je dat fijn vindt, dit ook even weer terug naar boven kan halen. Dit gevoel, deze emotie, deze sensatie, de beweging, de geur. Misschien het geluid en de smaak die je nu ervaart. Dan kan je op een ander moment weer omhoog halen en daar gebruik van maken. En als je het goed hebt vastgezet voor jezelf, mag je daar een paar keer door je neus ademen. Tot extra kracht bij te zetten. En dan mag je langzaam de oefening afronden voor jezelf op een moment of een tijd dat voor jou fijn is. Voor jou goed voelt. En merk op of je misschien nog even na wil bewegen. En volg je lichaam daarin als deze behoefte er is. En probeer ook te merken waar dat gevoel om even na te bewegen begint. En hoe je dat mag volgen. Kon je in deze oefening nu voelen waar het fijne gevoel zat? Misschien was het blij, fijn of meer waardevol of verwonderd. Het kan natuurlijk van allerlei soorten gevoelens zijn. Waar zat dat nou in je lijf? Als je één plek zou mogen aanwijzen, kan je er nu aanwijzen waar zit dat dan? En je hoeft dat niet te begrijpen welke plek het dan is. En dat is vaak, als ik mensen dan vraag van wijs eens de plek aan waar nu dat blije gevoel zit. Dan denken ze ja, eerst kijken ze me vaak aan. Wat zeg je nou, wat bedoel je nu? Maar vervolgens komt er vaak toch wel iets wat ze aanwijzen. Bijvoorbeeld in een buik of in een borstkas. Of misschien meer in de beweging van de armen. En tegelijkertijd als ze dat dan benoemen, zie je ook al de twijfel. Omdat ze willen snappen wat dat is. En waarom dat gevoel daar is. Maar eigenlijk is dat niet zo relevant. Het relevant is om te voelen dat het er is en waar het dan zit. Zodat je dat gevoel ook herkent op een ander moment. Als ik bijvoorbeeld me ergens blij of enthousiast over voel, dan merk ik dat ik altijd zo'n beetje naar voren ga bewegen en mijn armen wat uit elkaar beweeg. En er zijn best wel momenten geweest dat ik niet doorhad dat ik me ergens enthousiast of blij over voelde, maar wel naar voren toe ging. En dan soms zo net ik denk dat je dat net niet kan zien, maar net zo mijn handen al open draai. Om een klein beetje deze beweging te gaan maken. En op het moment dat ik dat dan voel, dan denk ik, oh, er is hier iets wat ik blijkbaar leuk vind. Eens even bekijken wat dat nu is, wat ik nu opmerk, wat ik nu voel. En waar dat vandaan komt. En dan kun je ook bewust gaan ervaren wat je nu fijn vindt of waar je naartoe wil, waar je nieuwsgierig naar bent. En soms zijn we heel erg geneigd in de haast van de dag daaraan voorbij te gaan. En ik wil je uitnodigen om juist deze signalen ook bij jezelf te gaan herkennen. Want meestal de wat negatievere signalen, die herkennen we wel. En daar hebben we meestal wel wat dingen die we daarover vinden of zeggen. Maar juist die positieve signalen, evolutionair gezien is dat niet per se heel nuttig om dat te leren en te kennen. Maar dat is het wel voor je geluk en voor je welzijn. En dus juist op die positieve signalen moet je vooral leren ze te herkennen. En leren in het moment te ervaren dat ze er zijn. Zodat je er ook gebruik van kan maken. En dat je als het ware de situatie nog even lekker harder in kan snuiven. En je in je op kan nemen. En daar bewuster van kan genieten. In plaats van dat je achteraf denkt, oh ja, was wel leuk. Nee, maar wat we dan soms doen en dan eigenlijk 3 dagen later weer vergeten zijn. En als je het wat bewuster kan waarnemen, dan blijft meestal de herinnering ook wat beter overeind en wat beter hangen. En daar mag je ook je best op doen. Dus soms, als je iets heel bewust hebt waargenomen, extra die herinnering ook nog naar boven toe te halen. En te kijken, oh ja, mijn lijf doet toen dit. En als ik nu weer dit doe, misschien voel ik dan al. Bij mij is dat wel zo, als ik dit doe, dan voel ik al, oh, ik word ergens blij van, ik wil ergens naartoe, zeg maar. Zelfs als er op dat moment geen reden is om blij te zijn, ontstaat dat. Omdat het een soort van herinnering in mijn lijf is, die mij dan triggert naar iets fijns. En waardoor dat mijn gedachten en alles daar meteen op reageren. En meteen rond gaan kijken van, oh, wat is hier nou zo enthousiast en leuk om te ervaren. Dus ik wil je vooral uitnodigen om daarmee de komende tijd verder te gaan stoeien en te gaan ervaren. En op selfari te gaan om te ontdekken
waar zit allemaal jouw blijgevoel? En zit jouw blijgevoel misschien op verschillende momenten ergens anders, misschien op een ander? Dan zit die ergens anders als je bijvoorbeeld naar je kinderen of naar je dieren kijkt, of naar een vriend kijkt, of naar je partner kijkt, of naar je ouders kijkt. En misschien voel je dan op een andere manier. Of misschien als je je blijgevoel in je werk hebt, of dat je die thuis hebt. En misschien zit dat ook op een andere plek. Of misschien is trots wel hetzelfde als blij. Of zit trots dan misschien net op een andere plek. Of enthousiast of verrukt. Het is dus super interessant en leuk om uit te zoeken. Dus ik hoop vooral dat je dat aan wil gaan. En ik hoop dat deze oefeningen je geholpen hebben om dat ook te gaan ervaren en te weten hoe dat je daarin mag zoeken bij jezelf. En soms zit het in hele kleine signalen. En soms moet je van de grote signalen terug naar de hele kleine beredeneren. Maar soms beginnen de signalen heel klein en zijn we geneigd om daaraan voorbij te lopen. Maar moeten we juist die aandacht geven om ze groter te kunnen voelen. En dan ga je andersom het rechter naar boven toe. Veel succes. Doei.